Sven Kramer werd gewoon wereldkampioen. Cambuur wrakselt vooral met hemzelf. En Romano Denneboom maakt het debuut op de Harkema. Goeie en welkom bij Boppenslag. Wat een mooi sportweekend weer. Terug vooral de vrouwtitels van Irene Wust en Sven Kramer. Dadelijk vanzelfs meer hierover. Maar ik Harkema's boys in Spakenburg met Romano Denneboom. Korbal, de strijd in degradatie van SCO en Mid-Friesland. En Nijs oeren Nijtoernooi, het Korbach voetbaltoernooi. Maar gauw, beginnen dus. En dat beginnen we in Moskou, want Sven Kramer is voor de 5e keer wereldkampioen reetrieden worden. In Moskou pakte hij met oermacht de titel. Maar de vrouwje wie Irene Wust voor de 3e keer in haar carrière de beste van de wereld. De invester van het Jereveen had het net zo makkelijk als Sven Kramer, maar dat maakt het haar prestatie er zeker net minder om. Wust scoorde Sablikova en Nesbit op de laatste afstand definitief van haar A en is voor de 3e keer wereldkampioen allround. Verslagjouwer Harm van der Paal beziekert nadat hij het een interview had met Irene Wust. Maar op de achtergrond is te zien dat Wopke de Vecht blijkbaar een belangrijk iemand aan de telefoon had. Maar waar is het nou zo belangrijk om het interview te storen? Nou ja, goed, ik ben een beetje afgeleid. Ja, kom maar hier. Ja, Mark. Even de premier, jongens, die ging even voor. Oh, wie was dat? Wie was dat? Mark Rutte. Ja? Ja, de heer Rutte die belt altijd keurig even als er een kampioen is. Dus, en dan geven we de telefoon even over. Nou, dat maakt het helemaal compleet, toch? En Irene, wat zei Mark? Ja, dat was heel erg onder de indruk en hij wou me feliciteren met deze fantastische titel. Je derde, hè? Mijn derde, ja, zeker. En titelprolongatie, dus ja, dat voelt voor mij wel heel erg speciaal. Maar het Leenstra helpt het eind van het kampioenschap net. Leenstra is ziek, zwak en misselijk, begint met een belabberde eerste dij en kiest ervoor om de laatste afstand geen eens meer te rijden. Dan Sven Kramer. De man die dit seizoen weeromkomt van een zwierde blessure is weer niet te sterk. Dat maakt het zijn prestatie weer super. Eens is Kramer naar de eerste dij al net met in te hellen. Jan Blokhuizen riet een mooi WK, maar echt gevaarlijk wordt hij neer. Het podium is volslijn Nederlands, maar de grutteman Bob op. Kramer, voor de 5e keer wereldkampioen allround. Het met een voldaan gevoel, Jan. Ja, zeker. Ja, goed, EK weer al een verrassing. En dat ik dan nog het WK binnen kan slepen, dat is helemaal super. Sven dus alweer wereldkampioen allround voor de 5e keer. Een topprestatie. Er binnen maar 2 orenrieders die dat presteert hebben. Maar is Sven Kramer nou de beste allrounder aller tijden? Johan Olaf Kors en Aad Schenk is Kramer al voorbij. Beiden pakten maar 3 wereldtitels. Schenk die daar nog vol 3 Olympische gouden medailles bij en Kors zelfs 4. De Noor Ivar Ballingroet en Rintje Ritsma is Sven ook voorbij. Beiden pakten 4 wereldtitels. Ballingroet die dat in de jaren 30. Ritsma pakte nooit een gouden medaille op te spelen. Ballingroet wol, maar liefst 4. I'm that star up in the sky. I'm that mountain peak up high. Hey, I made it. I'm the world's greatest. En de grootste legende van alle jaar, Erik Heiden, ook die is Sven voorbij. Heiden was ommers maar 3 keer wereldkampioen bij de allrounders. Wol pakt hij nog 4 keer goud op 1 Olympisch toernooi en had hij 4 keer wereldkampioen sprint. Dat zal Sven waarschijnlijk nooit redden. Er staan nog 2 man van Kramer of gelijk krijgt hoe je erin joggen. De Noor Oscar Mathiesen en de Fin Klaas Toenberg hoe krijgt als Sven Kramer 4 keer de wereldtitel. Eens is Klaas Toenberg, vaak ken hem net, the world's greatest. De Fin pakte tussen 1923 en 1932 5 allround titels, maar ik nog een keer 5 gouden Olympische medailles. In de tijd van het moderne reedrien is Sven Kramer zonder mis de beste allrounder aller tijden. Maar om aan alle twijfel een eind te maken, maar de ijs nog 1 wereldtitel pakken. En dat is een griffen doel van Sven Kramer. Sportclub Cambuur, voetbal dus, is net bepaald sterk uit de winterstop kwam. Er waren 3 keer gelijk spelen en 1 keer verlen. En dus is het wachten op de eerste oefening dit jaar. Sneun kwam Sparta op bezieten, een ploeg die het met 3 oefenings op Riegen vol goed begonnen is onder het tweede seizoenshelte. Een lastige opjefte dus voor Cambuur.
De Rijn komt mooi bakken naar onderen in het Cambuurstadion en op gewoon plakken is het veld striem in. Maar toch vindt scheidsrechter Honig het goed genoeg om de wedstrijd terug in te letten. Cambuur begint onvallend en zet Sparta vanaf de eerste minuut onder druk. De Rotterdammers krijgen de bal achterin net lekker voort. El Makrini maakt paas op Dissels. Die zorgt Sander van der Heijden maar het schot en de redding is daar van Pellats. Eerste kans van de wedstrijd al na 2 minuten voor Sander van der Heijden. Martijn van der Laan. Cambuur had volslagen de controle over de wedstrijd. Martijn Barto maakt de paas op Dissels, draaien en zitten. Maar via een verdediger van Sparta over de achterlijnen. Hoekskop van diezelfde Dissels. Krijgt een tweede instantie. Charles Dissels. Is iemand kwijt. Paas op De Leeuw. Melvin De Leeuw van de achterlijnen. Geen speler en dan nog een keer Dissels. Zelfs maar een keer zitten. En dan is het 1-0 voor Cambuur. De goal die Koer net uitbluwen. En hij komt op naam van Charles Dissels. Zijn derde pas van het seizoen, maar hij liep het de laatste weekend hield hij het beter in zijn rol te groeien als vleugelonvaller. De Leeuw. Knap hakje op Vosselman die teruggeronnen is. Vastzet op Barto, eerste peel. Maar het tweede peel kwam Van der Heijden direct net bij. Maar zij is het Cambuur wat de kansen creëert. We gaan op naar het skoft en Sparta gaat werkelijk weer nog meer zien letten. Dit is De Roon. Die zocht dat er rond te laat bij Van Huizen. De rechtsback komt maar de vastzet. Daar zit Bokila en het is 1-1. Het is net de Leeuwen. De beste keer dat Sparta voor de goal van Cambuur komt. En het is voortendadelijk raak. Jeremy Bokila. De Leeuw. Zocht Takak. Barto rent goed vrij. Martijn Barto op de peel en in de rebound. Sander van der Heijden die direct net bij kan. Dan zit het Cambuur echt net mooi. Eerste mooie paas van Takak. Barto rent goed vrij. Het schot der mankeert net al te vol maar komt op de peel. En Van der Heijden is dan krek te let. Martijn van der Laan. Cambuur drukt gewoon terug. Paas op Charles Dissels. Van der Heijden rent vrij in het strafschopgebied. Krijgt de bal, hij helpt uit. Cambuur is dominant, maar failliet te scoren. Van Huizen. Veldmaten. Krijgt nog een tik. Boetenbeeld van El Makrini. Scheidsrechter Honig gaat het zien en die houdt een gele kaart aan Mohamed El Makrini. Maar wichtiger een vrije trap van Sparta op een mooi plak. Robert de Loeke zet een moordendeel. Marten de Roon achter de bal en de Loeke, die gaat verschrikkelijk de fout in. Wat een blunder van de Loeke. Hij verzocht hem volslaan op de bal, gliedde het naar wat voort, maar deze bal hier er absoluut hamatten. Van der Laan. Intussen is Mark de Vries in het veld kwam. Die kopt de bal hier terug. Barto liet hem rennen van Sander van der Heijden. Nee, nog net. En dit binnen toch kansen die de onvierder van Cambuur gewoon waar hij net lissen liet. Hij komt te vol onder de bal. En dan wordt het lastig om een wedstrijd te winnen. Blessuretijd intussen. Te Loeken maar de uittraap. Via Vincent Weil komt de bal bij Mark de Vries. Maar ik hem slaagt het net. En Sast in de Ljouters volslaan oneindig maar lege handen. Sparta wint maar 2-1 in Ljouwert. En dat had Cambuur om hem zelfs te danken. Cambuur komt dus op een eind net aan winst, benammen toch het missen van de kansen. Maar ik keeper Robert de Loeke luts na de wedstrijd het boertekleed aan. Ja, natuurlijk. Zo'n bal moet je gewoon hebben. Die komt recht op je af en die moet je gewoon hebben. En dan aansluiten en lange hijs naar voren. En ja, dan gaat hij onder door. En, ja, dan kan je op dat moment door de grond zakken. Maar ja, dan komt Mark erin en dan weet je dat er nog wat gaat komen. En, ja, dan krijgen we nog steeds genoeg kansen. Maar ja, als we ze niet scoren, dan hebben we gewoon een probleem. Ja, nou ja, we moeten ons vasthouden aan het spel. En zolang je ze niet creëert, kan je ook niet scoren. Nou ja, wij creëren ze wel, maar we scoren op dit moment te weinig. Dus ja, er zal aan gewerkt moeten worden. Heeft het op een gegeven moment misschien ook te maken met kwaliteit die er niet is? Nou ja, op het moment dat je week in week uit zoveel kansen gaat missen, moet je daar misschien aan gaan denken. Maar ook dat vind ik onzin. We hebben een fase voor de winterstop gehad dat we 4-5 goals gemiddeld maakten en door verschillende spelers. Dus wat dat betreft geloof ik daar niet in. Wij maken ons dadelijk echt pas gaan zorgen als we deze kansen niet meer creëren. En dan zijn we denk ik iets verder van huis.
FC Zwolle stiet dik bovenaan in de Jupiler League met 52 punten nu 22 wedstrijden. Sparta had 41 punten en stiet twats maar 21 wedstrijden spelen. Volgen terug Eindhoven met 39 punten uit 21 wedstrijden. Cambuur stiet op een teleurstellend zegde plak met 23 punten nu 22 wedstrijden. Vreed speel je de Leeuwters uit bij FC Emmen dat 13 punten had en het zegtje de plak inneemt. Voor de Harkemasse Boys is de winterstop weer voorbij. Juster speelden de boys in Spakenburg maar een opvallende nijennamme. Romano Denneboom, de oudspeler van Heerenveen, is krekt 31 worden en had het betellen voetbal al vaarwel zijn. Maar Denneboom wil Harkemasse Boys ervoor zorgen dat ze net degraderen. Sabine Oranje International en samen je op een ijskoude je melden op een sportpark in Rottevallen. Kon je het vinden, Romano? Rottevallen? Jawel. Ik ben dinsdag ben ik ook geweest. Dus, had je er ooit van gehoord, Rottevallen? Om eerlijk te zijn niet. Nee, maar ik ken de weg nu inmiddels al. Dus, ja. Je had wel goed van Harkemasse Boys. Jawel. Moeilijk ontkennen nu. Ja, nee. Met Heerenveen heb ik ook een paar keer tegen hun gespeeld. Dus bekende club. Okay. Ja. Dat Denneboom van een pad in Friesland opgegroeid is. Utjen, hè? Niet vallen. Dat is goed toch, Utjen? Ja, goed. Ja. Dat Fries, dat ken je nog wel dus. Ja, niet beetje. Dat merken we wel gauw. Het voelt er toch wel een beetje als thuiskomen dit. Jawel. Ja, zeker. Ja. Na de warming-up in de warme kantine zorgen we Denneboom op het ijskoude keusgas van Rottevallen voor het eerst weer in actie. Wat moet ik doen? Nee, Romano bedoelt net de Olversteintocht, maar wel de training van Harkemasse Boys. En op die training is in 1 opslag te zien dat hij het nog net verleerd is. Trainer Robert Hedder is dan ik wies machinaaie spits. Ik is bij Romano direct zien dat het niveau had. Ik bedoel, topklasse, dat is toch een stapje lager natuurlijk dan wat hij wend is. Fitte Romano zit altijd in de basis. Absoluut, had ik hem zijn. Ik zei, je bepaalt zelf wanneer je speelt. Als je fit bent, dan speel je. Maar toch bloedt het een vreemd gezicht. Romano Denneboom in het shirt van Harkemasse Boys. De man die altijd een zoen wordt als een grut talent. De man die het zelfs een keer oproepen wordt door Marco van Basten, de bondscoach. Waarom speelt hij op zijn 31ste dat gewoon nog bij een betellen voetbalclub? Wat stages afgewerkt, niet aangenomen of ik wilde zelf niet. Ja, 30 jaar, tijd niet gespeeld. Dus het werd gewoon steeds moeilijker. Vond de club je niet meer goed genoeg? Soms niet. Ander type spelen, soms wilde ik zelf niet. Het voetbalwereldje, zo werkt het gewoon. Ik ben afhankelijk. Dus, Romano komt op zijn 16e uit Rotterdam naar Heerenveen en maakt het op zijn 18e zijn debuut. Hij maai Wollerswier als invaller, maar toch 2 keer maaiedwan in de Champions League. En de toekomst ziet er voor Denneboom goed uit. Toch wordt het nooit echt een groot succes. Hij had concurrentie van spitsen als Albeck, maar ik van Dennis de Nooijer, Selakovic en waar kent hem nog, zelfs Harris Huizing. Een basisplak bemachtigt hij nooit. Ja, hij belibbert zijn nou en dan zijn succesjes, maar Denneboom wordt uiteindelijk verhierd om Willem II. En verkondigt dan nooit weer waarom te wollen naar Heerenveen. Een opmerking waar hij nou spijt van had. Ja, op een gegeven moment speelde ik, was jong. Ik dacht in principe dat ik heel de wereld aankon en wat dingen geroepen wat ook niet slim was. Ik ging naar Willem II, werd ik verhuurd. Dus ik was nog eigendom van Heerenveen en heb ik een keer geroepen van nou als ik terug moet naar Heerenveen dan stop ik met voetbal. Ik was 19 jaar, 20 jaar. Hartstikke stom natuurlijk, kijk, en dat zijn fouten waar ik echt spijt van heb. Kan ik niet terugdraaien, maar ik had het nu wel anders gedaan inderdaad. Romano voetbalt nog bij NEC en FC Twente en hij 2 redelijke jaren bij de Tukkers rekt hij zijn basisplak kwijt. En hij laat Aten Mos in naar Sparta. De Rotterdammers degraderen en Denneboom moet weer op ziek naar een nieuwe club. Maar die staan net meer van Denneboom in de riegen. Pas aan het eind van het seizoen gaat hij naar de 2e Bundesliga, maar bij Arminia Bielefeld degradeert hij uit die competitie. Begin dit seizoen traint hij mij bij NAC en Luton Town, het 5e niveau in Engeland. Maar ook daar dwingt hij geen contract aan en beslist hij definitief het betellen voetbal van wel te zitten. Ja. Stel dat er nou dit seizoen, volgend seizoen, dat je zo goed speelt en dat er toch nog weer een club komt uit het betaald voetbal die zegt, kom maar. Ja, oké, maar kijk, ik ben nu pas 31 geworden en er zijn heel veel jonge, goede voetballers. Dus de kans is ook wel klein dat ik nog terug ga naar het betaald voetbal. En dus concentreert Denneboom hem nou op Harkemasse Boys. En daar had hij maar 1 opdracht gekregen. Handhaven. Ja, dat gaat lukken. Ja, zeker weten. Gaat de mensen hier in Harkemasse plezier beleven? Ja.
Maar Romano Denneboom voor het eerst in de basis moest Harkemasse Boys het dit weekend opnemen tegen titelkandidaat Spakenburg. En die ploeg is voor de boys een echte angstgegner. Van de 15 keer dat beide ploegen het Simmekoor opnamen, woen Harkemasse Boys er maar 2. Sterker nog, de laatste overwinning wie van Njontjen Santig. Bert Hollander zit in Koprinne Spakenburg voor het eerst op de bank. Zijn collega Robert Hedder beschikt net over de goede trainingspapieren en had van het KNVB er geen dispensatie gekregen. En dus had hij deze week versterking gekregen van Bert Hollander. Robert die mij het hele seizoen op de bank zit. Alleen Robert die mij net alleen nog op de bank zit. Dus het gaat ook puur dat we het samen doen. En de ene keer zal Robert eens een stapje naar voren doen. En de andere keer zal ik eens een stapje naar voren doen. En dan moet het een koppel worden. 3 weken lang pakte Harkemasse Boys zijn eerste uitoverwinning dit seizoen. Een 1-0 winst op Excelsior. En nu treft de ploeg de koprenner in de topklasse Spakenburg. Dit is een grote mogelijkheid van Derguti met de 1-0 op de pantoffel. Maar Erolind Derguti mikt viesten te heeg. Al in de eindfase van de eerste helft. Dit is van de Meijrakker. Nee, Rottiné. Knap oorname van Rottiné. Van Wijk is te let. En een diagonaal schot. En daarmee passeert hij Jacob de Vries. De doelman van Harkemasse Boys. Prima oorname van de middenvelder Ivo Rottiné. Corner van Zwarthoed. De Vries met de voesten. Bakuna krijgt die bal net vod. Rottiné volgt door Tastender en dan het schot van Zwarthoed op de peel. En zo binnen de beste kansen voor de ploeg van trainer André Paus. Paus die het heel bot charmeerd is onder oren van Oebele Skokker. Maar Skokker bloot Savisa nog een hier op de Bosk. Maar de beste mogelijkheden ben vol voor de koprenner in de topklasse Jermij Goerije. Maar het schot wordt blokt door Vellinga. En dan Derguti. En dan kan Harkemasse Boys, als ze dit goed uitspelen via Bakuna, er heel rap uitkomen. In de punt is het Denneboom. Denneboom krijgt net, want het schot van Denneboom wordt blokt door oud-Cambuur voetballer Rudy Jansen. Taberima, maar de Utraap. Oh, die verslikt hem, levert Samarien bij Skokker. Skokker, wat is dit mooi van Oebele Skokker. Dik 20 meter. Het is een cadeautje van de doelman van Spakenburg, Sven Taberima. Samar in de voeten van Oebele Skokker. Die twijfelt net en helpt uit. Het is de 1-1. Vrije traap van Skokker. En dan Denneboom. Wat scheelt het? Centimeters. Het hier mooi debuutwest voor de oudspits van Sportclub Heerenveen. Zitten 4 in de blessuretijd al. Dan nog een keer de onval van de koprenner Spakenburg. Met Willemsen. Roelof de Jong is te let. En dan is daar toch nog de 1-2 van de topscorer van de topklasse. Van de Meijrakker. Wat een domper is dit voor Harkemasse Boys. In de blessuretijd is het toch nog van de Meijrakker die het voorzien direct de chest onderkomt, Roelof de Jong. En hij bepaalt de eindstand op 1-2. Ik vind het een goed niveau. Ja, en ik heb nou een paar trainingen gehad en dus zie je ook dat er zijn wat jongens ook met BVO zeg maar, verleden. En dat kan je ook wel zien, zijn allemaal goede voetballers. Maar wat is het grootste verschil? Met? Nou, met het niveau wat je misschien gewend bent, bijvoorbeeld de Eredivisie. Laten we het daar eens mee vergelijken. Hij speelt in een grote stadion. Ja. Dus dan in de topklasse dan. Spakenburg stiet bovenop met 42 punten nu 20 wedstrijden. Op voetvolgen terug Rijnsburgse Boys met 1 punt minder. Dan valt er een got met IJsselmeervogels. Die staan trets met 34 punten. Harkemasse Boys joggen we onderaan de list op het 13e plak met 15 punten nu 9 wedstrijden. Daaronder nog Montfoort, Barendrecht en ARC. En Barendrecht is komend weekend de tegenstander van Harkemasse Boys. Dat kun je een zogenaamd kelderduel nemen. Sportclub Heerenveen, Cambuur en Harkemasse Boys hebben een eerste peteer gehad over het nieuwe Frits Korbach toernooi. In juli dit jaar willen de 3 Frieske verenigings het Simmekoor opnemen. Als de tarrieding op het nieuwe voetbalseizoen weer uitzet, willen Sportclub Heerenveen, Sportclub Cambuur en de beste amateurploeg van Friesland, Harkemasse Boys, in 3 dagen 3 voetbalwedstrijden spelen. Het toernooi krijgt de naam mooi van Frits Korbach, omdat Korbach bij alle 3 clubs trainer west het. Een mooi idee, maar toch is er een kanttekening. Want vooral tussen de supporters van Heerenveen en die van Cambuur is een soort rivaliteit. En omdat de wedstrijden alle jaar op de Bosk oorwerken worden, maar de veiligheid al garanderen wezen. Maar Harkemasse Boys voorzitter Pieter Spinder voorzien geen problemen.
Daar hebben we een gesprek over met de veiligheid van Heerenveen en Cambuur, hoe we dat in vet zien. Maar tronk van hen of scheiden die supportersgroepen. Hoe doen we het met de stewards, hoe doen we het met het stadion verwoorden. En alleen het in Wossa natuurlijk. Het moet wel een sportief evenement worden en dat wil ik uitdragen natuurlijk. En mensen die hier vervelend binnen, een supporter van Cambuur of van Heerenveen of van Harkema's Boys. En die is hier vervelend, die kregen gewoon een stadionverbod voor de komende jaar of 2 jaar. De gemeente Acht-Karspelen stiet positief over het voetbaltoernooi. In de kworbal-haatklasse spelen SCO dit weekend voor de laatste kans op handhaving. De ploeg uit Alderholt-Peer moest per vast winnen van Mid-Friesland om net streekjoch te degraderen. Ook Mid-Friesland weer nog net vrij van degradatiezwargen, want bij verlies zou SCO op 1 punt komen, maar nog 2 duels te gaan. Bij winst is Mid-Friesland veilig en valt het doek voor SCO. Bouke de Vries volgt een paar weken Robin van Dalen op als trainer van SCO. De Vries had te krijgen met een jonge groep die wel talentvol is, maar die echte toppers mist. En qua scorend vermogen te wisselvallig is. Peter Tolsma die is dwaande met zijn tredde en laatste hier als trainer van Mid-Friesland. Zijn ploeg mist eigenlijk een tal toppers, maar hij wil net afscheid nemen met degradatie. Zowel Bouke de Vries als Peter Tolsma hebben dus alle belang bij winst. En neer leek het dan ook een spannend duel in het paard te staan. Een van de grootste euvels van SCO hier in het blauw is het scorend vermogen dit seizoen. Hier is het likwijls de overtreding onder de koer en dus de strafworp voor Frank van Veen die hij benut. 0-1. En SCO begint dus in elk geval met een voorsprong. Maar het antwoord is Samar der aan de andere kant. Sander Hageman is toek en zet Mid-Friesland op voorsprong. En SCO maakt er dus weer achterom. En daar de overtreding in Roman Vesnik. Die mij dan zelf van de stip scoren. En dan is de stand volslijn in Liekwicht 2-2. En zou het dan misschien een spannend duel worden? Nee, want de eerstvolgende onval gaat Roman Vesnik zelf de fout in. En is het de strafworp voor Jan Visser. De 3-2 voor Mid-Friesland betekent dat zij onder de leiding komen en dat wrijven ze uit. Want op een nij Sander Hageman. Die is toek en tilt het verschil naar 6-2. De time-out van interim trainer Bouke de Vries. Kan hij nog wat losmeidje bij zijn team? Ze bezieken van alles en zo nu en dan komen ze de trolliekers hier met Jantine Hogeveen. Zo'n fjouwer. Maar het god zal alleen nog maar groeien. Mooie paas van Marvin Smorenburg en dan is het Jannie Huytema die nog een fjouwer scoort. En dan tekent zich echt een verschil aan. En bij SCO, daar komt het oude euvel weer naar boven. Kansen binnen er wel, maar scoren, dat is een groot probleem. En dus ziet Bouke de Vries dat het verschil alleen nog maar groter wordt. En in de zomer wordt het 15-6. Jan Visser, grote afstand en eens is er dan van spanning al volslijn geen sprake meer. Maar wat kan SCO in die tweede helft nog? Roman Vesnik, de Tsjech, met een mooie terugbraak. Maar ja, 18-9. Het gaat is wel voor scorende grut. En de Flater in de verdediging. En daar staat Sander Hageman met zijn 8e doelpunt. Ja, dit is een nieuwe schutter in de ploeg van Mid-Friesland. Die maken het verschil. En de missers aan de andere kant blijven. Hildo Slagman. Mid-Friesland wint met 23-14 terug de 4e goal van Marvin Smorenburg. En SCO degradeert. Ik vond dat wij met name de eerste helft lieten dat wij de kleur van winnen. Want de eerste helft winnen wij herenmeester. Ja, het liep er nergens naar uit. Maar in de eerste helft hadden we het al voortjoen en de tweede helft voelde niks meer aan te rennen. Dus gebeurt. Ja, de tactiek die we verdedigen, het uitstippelen hier, die werken perfect. En als we de scrum van die zaal kunnen ontvallend, hebben we de eerste helft zien dat we heel goed karbal spelen kunnen. Degradatie komt het om bij SCO, maar Hielendal onverwachte is het net. Nou ja, als je de hele tijd wedstrijd verliest, dan speelt het natuurlijk wel in de achterholle mei. En je weet dat het op dit moment eraan ziet te komen. Maar ja, dan wie het duwt erop of eronder. Dus het wie altijd nog een beetje van, nou het kan nog. Maar nee, het is klaar nou. Ja. Gezien de kwaliteiten die we hebben en de ploeg die de SCO op dit moment heeft, vind ik dat we weer naar mate en vooral thuis. En dat heb ik gelukkig gedaan. Dan zijn we slikken. Zeker even slikken, ja. Ja, dat klopt. Maar ja, wat moet je er doen? Het is zover, het is gebeurd. Dus, en nu moeten we ermee omgaan als kerels en moeten we zorgen dat we terugkomen.
Het is duidelijk, SCO degradeert met Friesland is veilig. En dan de derde Frieske ploeg, LDODK, die minder zaken troch mijn jontje zegtje te verliezen van Groen-Geel. Om de play-offs te heljen moet LDODK nou vast winnen in Wageningen van koprenner Vada. En dit wie de sport van deze man die 20 februari toonzie. Dan ben we er weer met het Boppenslag Café. Dan te gast de familie Zonderland. Hoe giet het er daar in zo'n topsportfamilie? We jaren het van Turner, Epke, Herre, Mem en Oren. Nou dadelijk keer jij naar het Nijse Joet. Een heel noffelijke joent aan wensen. Doeg!